Kaide. Mine Namarilva. En dit is Pangtori. In de Nederlandse taal kennen we het gebruik van hulpwerkwoorden. Een voorbeeld daarvan is zijn, moeten en vele andere. Zo heb je ze ook in het Surinaams. Het meest voorkomende is het hulpwerkwoord e. Dat betekent zijn. Hier zijn twee belangrijke kanttekeningen. De eerste is wanneer e in combinatie wordt gebruikt met een persoonlijk voornaamwoord. Bepaalde voornaamwoorden worden namelijk dan ermee samengevoegd. Enkele voorbeelden hiervan zijn me, you, a en we. Een voorbeeld is als volgt. Ik loop. Mi e waka wordt dan me waka. Je spreekt het dan uit als één woord. En hier is de tweede kanttekening. Bij het persoonlijk voornaamwoord het, in het Surinaams a, krijg je ai. Dus je spreekt het anders uit en je slecht het ook anders. Het is de samenvoeging van a, e, dus je zegt ai. Hier is een voorbeeld. Het gaat. Aigo. Sla deze video op zodat je er altijd mee kan oefenen en bezoek de Spangtori website om meer en beter Sranang te leren. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboom.